Ik ben geboren in een boerderij met mijn broer werken. En ja, zo is het eigenlijk al wat begonnen. En waar zit de naast? Dat is mijn zoon. Ja, die is ook alweer 24. En ja, die heeft dezelfde tik oernaam. Ja, zo is dat alleen nog maar groter en meer worden. Ja. Ja. Want mijn ding binnen deze hobby is, ja, dat is toch wel het stukje verbouwen van een trekker. Vooral het keepje van mooie trekkers, of het maatje van mooie trekkers. Net een standaard model uit de doos en je del zetten. Nee, met bij mij altijd eigenlijk wel nou ja, orenbanden om. Een keer een reedrandje erin, een zwart velgje, een luchthoren erop, toplampjes erop. Ja, ik wil hem wel heel gedetailleerd hebben, zeg maar. Dit is een loods, die heb ik toen eens voor het eerst zelf maken, zeg maar. En ja, bepaalde dingen maak ik dan zeg maar zelf helemaal uit de hand. En andere dingen bestel ik dan weer via een website. Zei dat om wat ontstinkt mij een opslagloods en later heb ik die lichtboxstal zelf maken. Maar wel met veerrusters erin die ik zelf vreesd heb. Of spanten die ik alle gevreesd heb, et cetera. Ja. En gaandeweg, just dan, als het klaar is op een gegeven moment van verbeterpunt, dan zei ik de andere keer, wordt dit al heel oorsmeidje of veroring, ja. Nou, stiert het Jerre? Ja. Wat doe je me mooi? Ja, wat doen we ermee? We hebben het nu in een bepaalde opstelling, zeg ik maar. Dus juist op de achtergrond dat ze nog een gasring binnen. Terwijl eigenlijk in het realistische zit ze nou haast nog in een mais. Dat ontbreekt je nog. Hier ontbreekt nog wel het stukje maisrieden. Qua voertuigen, qua hakselaars, qua materiaal hebben wij alles hier wel staan. En we ben ik bezig om druk zijn om een stukje maisdiorama hierin te krijgen. Alleen ja, dat wordt straks weer pasje en meten van hey, hoe krijgen we dat er weer mooi bij. Ja, het is wel prikkelwerk en eigenlijk heb ik totaal geen geduld soms. Dus er is wel iemand thuis die me daar dan wel eens wat bij assisteert, maar iets in elkaar limje of wat beet horen. Want die heeft meer geduld dan ik. Maar ach ja, het is leuk om te doen. Het is vaak als je een keer begonnen bent en dan krijg ik weer een wat zin erin en wat ik maar. Dan denk je, hé, nou pak ik een keer terug. Het is vaak in de wintermaanden dat ik denk van, hé, in de garage, ik zet eens wat del en dan begin het wat te ontwerpen. We vinden het wel mooi om te zien, Ja. Met name de maisperiode. Dat grote spul aan het hakselen is, dat vind ik nog wel leuk om te zien aan de kant van de dik. Maar ik heb net zo van, als ik aan het omrennen ben en er riet een trekker van, ik moet even achterom zien. Of dat ik zeg van, hé, wacht je even, ik moet eerst even filmen, want er komt een trekker anders aan. Nee. Vind ik toch wonderlijk. Ja. Het is stridig. Ja. Ja. Wij ben ik allebei wat apartje, dus ja. Die in het tijd horen dat. Ja, Ja. zo is het. Ja.